Hoe voorkom ik kattenpoep in mijn tuin? Als jij deze video hebt gevonden na een zoektocht op het internet, dan ben je net als ik erg bekend met dit probleem. De buurtkatten gebruiken jouw tuin als openlucht kattenbak. En dat is niet alleen erg vies wanneer je lekker wilt tuinieren, maar vooral in de lente merk je welke bloembollen en jonge planten ze uit de tuin hebben gegraven. Straks, wanneer de kou voorbij is, zal mijn tuin weer zo onaantrekkelijk mogelijk zijn voor de katten uit de buurt. Het zal hier weer behoorlijk vol staan met groeiende en bloeiende planten. Katten poepen liever niet op plekken waar ze hun drollen niet goed kunnen begraven. Dus zodra ik de dahlia's hier heb uitgeplant, zullen de katten alleen nog maar willen poepen op mijn tuinpaadje. Voorheen had ik hier een paadje van boomschors, maar verleden jaar had ik eindelijk een goede combinatie aan geuren en materialen gevonden, waardoor ik de rest van de lente tot aan de herfst bijna geen last meer had van kattendrollen. Aangezien het paadje met boomschors erg aantrekkelijk is, heb ik verleden jaar cacaodoppen geplaatst. Cacaodoppen heeft zijn voordelen en zijn nadelen in je tuin. Vooral wanneer het heeft geregend wil je niet liever over het paadje lopen, want het blijft dan allemaal aan je laarzen kleven. Maar dat vinden de katten dan ook weer niet fijn. Ze houden er niet van als er van alles aan hun pootjes blijven kleven. Verder helpt de geur, de structuur en de bedekking van de cacaodoppen om je tuin minder aantrekkelijk te maken voor katten. Nu, een jaar later, is er weinig meer over van de cacaodoppen omdat het is verteerd. Dit helpt heel goed als bodemverbetering en het helpt om de grond vruchtbaarder te maken. Maar voor nu zitten mijn laarzen wel direct vol met grond, want er ligt geen laag meer. Maar aangezien de buren om mij heen veel tegels hebben liggen, moet ik wel meer doen om mijn tuin onaantrekkelijk te maken voor katten. Zo kom ik uit bij geuren. Omdat het hier vol staat met lavendelplanten, kunnen de katten hier niet meer zomaar door de lavendelplanten heen lopen. Ze zullen langs deze planten moeten lopen om op mijn paadje te kunnen poepen. Lavendel is geen wondermiddel tegen katten, maar ze vinden het niet lekker ruiken en als je het als haag gebruikt, kunnen ze er niet meer tussendoor glippen. Wanneer de katten in mijn tuin willen poepen, moeten ze eerst langs deze lavendelplanten heen lopen en dat vinden ze niet zo lekker ruiken. Dan kunnen ze alleen nog maar hier langs lopen en daarom heb ik hier nu 2 geraniumplanten geplaatst die erg heftig naar citroen ruiken. Deze planten hebben een erg sterke geur en sinds ik deze 2 planten hier heb staan, samen met de cacaodoppen en natuurlijk de lavendelplanten, heb ik eindelijk vrijwel geen last meer van kattenpoep. Ja, en dan is het nu winter en het is weer zover. Mijn lavendels zijn in winterrust en daarom ruiken ze niet zo sterk als in de zomer. Mijn 2 citroengeraniums die staan op zolder om te overwinteren en die komen pas weer eind april, begin mei hier te staan. En ik ga pas weer een nieuwe laag cacaodoppen over het paadje doen wanneer ik de boel weer ga klaarmaken in de lente. Dus zoals je ziet ligt er weer overal kattenpoep en vind ik hier en daar uitgegraven bloembollen. Op dit moment is mijn voortuin aan de saaie kant, maar kijk je straks weer mee in de lente om te zien hoe alles mooi gaat bloeien. De komende weken zal ik laten zien wat ik hier aan het zaaien ben en hoe ik dat doe, maar ook hoe je makkelijk aan de zaden kan komen. En als jouw tuin straks ook weer poepvrij is, dan mag je me bedanken met een like op deze video. Bloemen heb ik genoeg, maar 1 extra duimpje is altijd welkom.